Welkom allemaal bij de jubileumoptocht van carnavalsvereniging Den Dreumel. 3 keer 11 dit jaar en dat wil zeggen dat het dit jaar groot feest is bij die carnavalsvereniging. De optocht heeft overal de naam gekregen 3 keer 11 jubileumoptocht. En de carnavalsvereniging gaat dus eerst met een grote vrachtwagen door Horst heen langs de route om overal ballonnen uit te delen. Ze willen op deze manier het straatbeeld wat meer kleur geven, wat meer versieren. En ik denk dat dat een heel goed idee is. De mensen zien wel een beetje nou al voor carnaval, maar ze moeten toch een beetje opgewarmd worden en dat doen ze op deze manier. In deze wagen zitten zo ongeveer 2000 ballonnen. Toen we er straks langskomen zien er wel al een paar geknapt. Dus het zien er inmiddels een beetje minder. Maar het zien er toch meer dan genoeg om uit te delen langs de straat en om dat beeld eens even wat fleuriger te maken. En natuurlijk ballonnen in de kleur van Horst. En dat betekent gele ballonnen. En ik denk als er zwarte ballonnen waren geweest, dan hadden ze die ook wel gehad. Maar dat is moeilijker aan te komen. En natuurlijk ook niet zo kleurrijk als deze mooie gele. Ook de kleintjes van ons Horst, die zien versierd zitten. Een mooi poesje hebben ze van dit kindje gemaakt. We zullen ook een beetje aangeven waar wij in Horst staan. Wij staan op een schijnkruising waar we staan, Thea. Hoe zullen we dat noemen? Een T-splitsing, hè? Een T-splitsing bij Rensdaal. Ik denk dat je dat allemaal wel weet te liggen. En we kijken zo de gastoestraat op. Ja, we hebben het genoegen dat we bij Keizersboven door het raam mogen kijken. En alles goed aan kunnen zien komen. Nou, op dit moment is het gelukkig weer droog. 2 minuten geleden toen begon het een klein beetje te regenen. Dus ik schrok al een klein beetje. Ik dacht van oei, nog hier het toch nog regenen. Maar zo te zien is het alweer droog. De paraplu's zien alweer ingeklapt. Dus het valt allemaal weer mee. En ik zie daar ook alweer het eerste zonnestraaltje in mijn bulkje heen komen. Een jubileumjaar voor carnavalsvereniging Den Dreumel, dat heb ik net al gezegd. En het jubileumjaar, dat gaat fantastisch weer. Er wordt van alles georganiseerd. In oktober komt André Rieu zelfs naar Horst. En dat blijkt vrije toegang te zien in de Meerthal. En dat moet een fantastische happening worden. En we hebben ook nog een expositie die er komt over 3 jaar, of 3 keer 11 Den Dreumel. Er is ook nog een receptie en een reunie. En dat allemaal het komende jaar. En heel misschien, maar dat weten we nog niet zeker, de finale van het Vastelovens liedjesconcours, wat dit jaar door ons eigen Wazenvatten is gewonnen, dat blijkt een kans te zien dat dat het volgend jaar eveneens in Horst plaatsvindt. En er zitten genoeg ballonnen in deze wagen. We zien ook nog maar aan het begin van de route. En daar komt de eerste wagen aan. We komen langzaam aan het begin van onze optocht. En nou bedoel je misschien de politiewagen aan niet? Ja, dat is... Die reed zoals gewoonlijk veel op. Ja, de hit zelfs hier op ons liefst nummer 2. De nummer 2 dan. Misschien dat ik wat over de optocht kan vertellen. Het is een redelijk grote optocht dit jaar toch wel. We hebben 4 losse gekken ertussen lopen. We hebben 6 duo's, 5 kleine groepen, 4 middengroepen. We hebben 7 grote groepen, 4 kleine wagens en dan 8 grote wagens. En dat is toch best wel veel grote wagens. En al met al komen we straks op het eind bij nummer 66 uit. En dat is de grote Prinsenwagen met prins Jan VI. En moedersmechje Steve zorgen nou even voor een mooi stukje muziek. Die stond hier midden op de weg, maar dat mocht met deze dag. Het is ook nog een vluchtheuvel, dus ook dat mag nog wel.
de politie die altijd de weg vrij moet maken, maar het publiek in Horst is redelijk gedisciplineerd, moet ik zeggen. De mensen stonden al mooi langs de kant, dus eigenlijk zou het gaan in Uerdixie. En vlak daarachter natuurlijk onze stemmingmaker voor de optocht, Beer Herarts. En daarachter zijn dochter Anja en die hoeft niet te lopen. Die left in hoge sferen, zou ik maar zeggen. Die probeert ook de mensen lekker in de stemming te brengen. Dus we zitten het van 2 punten af, hè, dan kunnen dat ook beter. Beer Herarts, dit jaar verkleed als de Phantom van Horst, zullen we dat maar zeggen. Voor iedere deelnemer is er dit jaar ook een persoonlijke herinnering en dat is een, ja, hoe moet ik het zeggen, een Horster embleem in de kleuren van Horst, zwart en geel, met erop een afbeelding van Prins Jan. En elke deelnemende groep, elke nummer kunnen we zeggen, die ontvangen nog een heel mooi beeldje. Dat hebben we hier voor ons staan. Een schitterende mooie kloon met CV Den Drummel 3x11. Optocht 1995 erop. Heel mooi. En aan OVB is getrokken onze ceremoniemeester G. van Wegberg met in de wagen. Ook nog 2 leden van de dansgarde van Horst. Lonneke Keizers en Loes van de Munnekoff. En dat is muziekvereniging Sint Cecilia uit Amerika. Ook ze zien op dit jaar natuurlijk weer bij. Die heb ik straks allemaal niet genoemd, maar we hebben verschillende muziekgezelschappen in de optocht. Dat alles om natuurlijk muzikaal ook op te fleuren. En dan komt door al langzaam achteraan onze eerste grote groep, 16 personen zien dit. De compagnie en dat is een aanhang van de Rood van 11. En zij beelden uit onze prins in een dozenpoers. Ja, en dat is hij ook werkelijk wel. Hij is actief bij Concordia. Hij is bestuurslid van de Koninklijke Harmonie hier in Horst. Hij is bij Horst Promotie. En hij organiseert ook elk jaar samen met andere mensen natuurlijk een concert voor de gehandicapte medemensen. Ja. En verder is het altijd bereid om de helpende hand toe te steken als door hem gevraagd wordt. En ze hebben ook bordjes waar nog van alles opstuurt. Een geboren leider, een centenpief, een voetbalprof. En dat geeft ook allemaal aan wat Prins Jan allemaal in zijn dagelijks leven doet. En je zou het niet zeggen wat hier aankomt, maar het is een fiets. Het is de groep Mission Impossible, de vriendenclub, die eigenlijk een grote doelstelling hebben. Ik heb ze de laatste keer gehoord, die doelstelling wil gewoon fun maken, gewoon pret hebben. Dat doen ze, op hun eigen manier. Ook zij brengen elk jaar een cd uit met carnaval en ook met enorm veel succes. Nou, ze zien in ieder geval dit jaar milieuvriendelijk in de optocht. Ander jaar hebben ze altijd zo'n hele oude auto, dan doet het dit jaar schijnbaar niet meer. Maar een fiets vind ik een heel mooi vervangmiddel daarvoor. Een fiets wil ze ongeveer met zo'n 20 man opzitten. Op de rug, daar kijkt je nou nog heel even naar. Ook een groep die elk jaar meedoet. En dat zien de Groen Bledjes. Ook allemaal dames van leden van carnavalsvereniging De Dreumel. Elk jaar zien ze erbij met hele mooie kleding. En ik zie in één keer nummer 11 al. Ik heb 1 nummer gemist, maar misschien komen we die dadelijk nog tegen. Dat is een duo, Peter en Peter. En ze hebben gescheiden afval. Ze zijn net getrouwd en ze moeten nou al gaan scheiden, zeggen ze. Zou je niet Peter en Peter aan moeten zien? Nee, Peter en Peter is duidelijk doorgegeven.
En het is natuurlijk dit jaar voor het eerst in Horst ingevoerd, het gescheiden afval. Ook nummer 13, buurtvereniging Bernatje uit den Hegelsum. Ik geloof dat het de langstrot ongeveer is in den Hegelsum. Zij hebben dit als thema gekozen. GFT containerbewoners. En die GFT-containerbewoners, dat worden dus rups en die bewegen ook nog echt op de wagen. Dan hebben we het nummer wat we misten. Thea, nummer 10. Nummer 10, dan moet ik heel even met mijn bladje terug gaan slaan. Ik word al bang dat ze er niet bij horen. Dat zou ik jammer Jawel. gevonden. Ze zien altijd zo mooi verkleed in onze optocht. De mechjes. Wie haalde den Horstel Dreumel hoog, zeggen ze. Ook ze hebben heel veel ballonnen. Geen 2000, maar wel veel, hè? Maar wel veel, ja. Heel veel kleine ballonnen. De mechjes die doen ook al jaren mee. En over het algemeen kunnen zeggen dat ze altijd heel chic zien en heel mooi. Heel verzorgd. En dat is nou zeker ook het geval. Dan kun je een ballon aan. Mogen we dat perken hebben? Dankjewel. Die ballonnen die hebben je een hele lange staaf bezig met daarbovenop 3 ballonkjes en een papiertje. We zijn heel nieuwsgierig. Anita gaat dat even opmaken. En hier wordt gefoemeld. Foemel maar even zit deze groep. Dat is buurtvereniging Oetewij. En dit natuurlijk naar aanleiding van het liedje Ik zou met Oa willen foemelen. En daar zit ik hier nou fanfare Eendracht uit Melderslo. Meer gelopen ze natuurlijk in de eigen optocht mij door Melderslo. Maar vandaag zien ze bij ons in Horst. We hebben nou toch een klein getje in onze optocht. Dus ik kan even naar dat nummer kijken of dat bladje kijken wat ik heb gekregen. Over foemelen. Het motto wat ze hebben. Lot ogon, gans, griep nou die kans. Pak die ballon zo lekker rond. Foemel maar even, want dat is gezond. En daar zit nou iemand in beeld waar ik heel even niet weet. Ik denk dat dat gewoon Wie dat een is. enthousiaste Ja. mens is die lekker meedoet in een optocht. Hij heeft volgens mij geen eigen nummer. Die heeft geen nummer, die Nee. komt gewoon. Die komt gewoon, die is wel Spontaan. verkleed en die doet gewoon mee. En daar zitten nou onder in beeld de Flying Doctors, als het goed is. Ja, Flying Poli in van Horst. Dat zou je wel eens kunnen gewoon kloppen. Zoals je weet giet de poli in Horst langzaamaan steeds minder weren. En die Flying Doctors, die willen dat natuurlijk komen redden. Onder die Flying Doctors, daar zou je misschien Paul Gers uit de Blauwververstraat vliegen. Als het goed is, dan is het in Dobé. Die groep Vrij Oet noemen ze zich. En dat is de vrouw van Frans Koenders. Die loopt ook elk jaar mee, maar meestal samen met Frans. En dat giet het joh natuurlijk niet. Och nee. Ik dacht al, waar is hij gebleven? Maar dit komt straks. We hebben een aparte plaats in onze optocht gekregen. En we kregen weer een muziekgezelschap. En de optocht is een beetje door elkaar, maar dit is Joekskapel, Kleffenzak. Ze hebben lang voorbij moeten zien. Maar hier komen ze aan.
Dat brengt ons natuurlijk een beetje in de war. We zitten te zoeken tussen die nummers. En hier komen ze dan toch aan. We komen er wel hoe dan niet. En dat is ook een loslopende gek. En waarschijnlijk moet dat Primus voorstellen die tijdens zijn wereldreis ook hoors adeut. Je kost ons toch niet missen. Nee, en u maakt natuurlijk foto's. Dat duurt erbij als je op reis ziet. En dan een mooie grote wagen. De eerste volgens mij, nee, daar zijn er meer geweest. Vriendenclub Gennekwats, die doen ook al jaren mee. En zij beelden uit de uitbreiding van ons industrieterrein, de uitbreiding van Hoogveld. En dat moet natuurlijk de burgemeester voorstellen. Die moet dat gewoon regelen. Zij zien het als Hoogveld 1, Hoogveld 2 en Hoogveld 3. Dat zit er allemaal op de wiezer, op de wegwiezer. Dus er komen verschillende velden volgens hun. En ze vragen zich af of van zal het hoog in de bol heet. En uit de bolhoed, daar komt ook dan af en toe dat hele industrieterrein naar boven toe. En dat verdwijnt dan weer langzaam. Ook deze jongens hebben weer ontzettend veel werk gedaan aan deze schone wagen. Daar moeten ze echt weken, misschien wel monden mee bezig zijn geweest. En ze zullen er zeker weer veel punten mee scoren, want de afwerking is mooi afgewerkt, deze wagen. Iets waar de jury ook op let. En waar de jury ook op let is of een onderwerp actueel is. En wat heel actueel is dit jaar, dat is natuurlijk 3x11 de Dreumel. En dat moet Jupke de dorpsomroeper voorstellen, maar dat is hij zelf niet, want dat kunnen we zien. Er staat namelijk tegenover ons naar een optocht te kijken, maar je ligt er aardig op. En de familie Lemme en Co. Die hebben mooi ingespeeld op het succes van de Wazervotten. Straks komen we met de ganse Santekroon. Maar ze zeggen dat ze met carnaval al 33 jaar lang in de hemel zien. Ze laten ons al weken van tevoren in de echo weten wat de plannen zien in de optocht. En ze hebben ook allemaal artikelen, Santekroon artikelen bezig zijn ze. En dat zien dan artikelen die uit de hemel komen. Ja, de ganse Santekroon moet in de hemel meegebracht hebben. Ja. De familie Lemme, ieder jaar zien ze wel in de optocht weer aanwezig. En ook van hun moet ik altijd zeggen, ze zien mooi verkleed en zitten er al heel verzorgd uit. En ontzettend veel mensen hebben ze bezig. Wat een grote familie. En wat je in beeld ziet, dat is nummer 24, maar 24 is bij mij leeg. Die hebben zich er nog gauw tussen gevoegd. Die hebben alle oud-prinsen opgehangen. En daarboven hangt een bordje in welk jaar die mensen prins zijn geweest. We kunnen jammer nog niet vertellen wie het zien. Daarom stond er ook zo één keer tussen. Maar ze hebben alle prinsen op een rij. En dat begint, als het goed is, in hier zit 1963 als eerste. Maar ik zou zeggen 1962. Wie was dat toen? Geen idee. Geen idee. Oh, anders klopt die 33 natuurlijk niet aan. 11 klopt dan niet. Ja, Nee, dus ik mis er één. Ja. Nou, deze van dit jaar hangt er nog niet bij. Die hangt helemaal achteraan. Oh, ja. Ik zou er iemand bij lopen van de middelijk. Misschien dat deze
die Altprins meegenomen zijn door buurtvereniging De Middelijk. En dan komen we weer bij een wagen, zoals we dat noemen. Een kleine wagen is dit. Dit is de groep De Jongste Toes. En zij hebben het over de Risselt. De Risselt net Lego. En dat zijn we ook. Ze hebben de Lego blokjes bezig. De Risselt net Lego. Ze zeggen, daar wordt gebouwd net als met Lego. In L-tempo worden er is 268 woningen op elkaar gezet. Kinderen die kunnen ook zo snel bouwen en ze vinden dat het misschien bij de Risselt wat snel gaat. Ik weet het niet. Maar het is inderdaad zo, als je door een paar weken niet hebt rondgelopen, of een paar maanden, dan weet je niet wat je door zit. Ook een mooie grote schone pop hebben ze erbij. De metselaar hemzelf trekt vanmiddag mee. En ze hebben niet alleen de wagen, maar ook een groep huurt erbij. Met Lego blokjes. En zij zullen natuurlijk af en toe weer stukken van de Risselt op elkaar zetten. Hier midden in het centrum van Horst. Ze hebben goed in de Lego doos gekeken, want ze hebben de pakken aangepast in Lego kleur. Mooie felle kleurtjes. Dat spreekt natuurlijk heel erg aan. En dit zijn de Klepklatsers, de hockeyclub. Met een waarzegster voorop. Die willen als zigeuners verkleed Geer een plekje gaan ritselen in de Risselt. Ook ze zien er elk jaar bij. Doen er ook veel werk op. Ze hebben mij verteld dat ze naar de Biepsie geweest uitgezocht hebben wat dragen zigeuners al zoal mee aan bijvoorbeeld muziekinstrumenten. Wat voor kleren hebben ze aan, van welke landen komen ze. Het is allemaal goed uitgezocht. Complete voorstudie weer geweest. Ja, dat klopt. En dat chique pak, dat hebben ze gehuurd, heb ik mij laten vertellen. Met waarzegster en een beer hoort er ook bij. En een grote wagen is dit Vlodder on Tour, uitgebeeld door Vlodder. Een auto waar 3 banken in zitten en in totaal moeten er 10 mensen in zitten in deze auto. En door achteraan trekt fanfare Concordia uit de meetrik. En dit is de vlam van Primus. Primus zou een vriendinnetje gevangen hebben, heet Jos Lotte Wierte via de fax tijdens de zittingsovende. En die heeft hij meteen hier naartoe gestuurd om kennis te maken met zijn Horster drummels. En hier voor de wagen loopt weer zo'n loslopende gek zoals we die lopen, of noemen. Dit is Marius Mart Roelofs. Mart Roelofs, ja. Mart Roelofs is dat, ik zou het bijna verkeerd zeggen. Die heet De Leiding. Menti. Zo loopt hij er ook wel naar. En dit is de kegelclub. Nou, dat is het restje. Dat hoort het vroeger. Dat hoort het vroeger. Vroeger was er een kegelclub, die heette de Wiebelers. En er zijn een paar mensen nog maar van over. Of die nog kegelen, dat weet ik niet, maar die noemen zich het restje. En dit is Prins Leon de Eerste van de Meulenwiekers. Leon Takke. Leon Takke en die wordt ondersteund door zijn 2 adjudanten. En dat zijn G. Jansen en Rob Bouten.
En het is ieder jaar zo dat er op het eind, ze hebben bij het opstellen van de optocht, zien er een aantal nummers die worden gewoon vrijgelaten. En komt er dan nog iemand, dan krijg je dat nummer. En zo komen we af en toe nummers tegen die wij niet op de lijst hebben staan. En dan moeten we maar even gewoon op het straat kijken, naar buiten kijken wat ze uitbeelden. Dat was Leon Jacobs uit de Blauwververstroot met zijn compagnon. En die hebben mestproblemen. Van dit mestbeleid komt zelfs de boer aan de scheid. En die zwaait heel vriendelijk naar de camera's. Dus echt qua je zin heet hij nog niet. Maar je zit er ook fijn bij, hè? Die zit er makkelijk bij, ja. Die wordt lekker rondgereden. En dan is dit AMC, ook elk jaar weer van de partij. En ze hebben een gedeelte van de A73 bezig, als ik dat goed begreep. Op zie van de wagen zit erop, eraf, eronder door. En zo is het ook wel ongeveer met de A73. Als je dat een beetje bekijkt, hoe de weg straks gaat lopen. Dat gaat hem hoog en hem leeg. En ze hebben dat heel mooi uitgebeeld. Ze zien trouwens de enige groep die de A73 als onderwerp hebben genomen. We zien inderdaad nog meer actuele dingen te vingen als 3x11. Dat zitten we al. Ook dit is zeer actueel. En AMC heeft ieder jaar eigenlijk een prins gehad, behalve dit jaar. Ze hebben geen gegadigden kunnen vinden, maar ze hebben wel een jeugdprins. En die verdwijnt, oh nee, die komt weer mooi in beeld, de jeugdprins. Dat is Sander Poels, de jeugdprins van AMC. En bij hem in deze kever zitten Koen van de Beekrom en Rob Sanders. De jeugd heeft de toekomst, zullen we maar zeggen. En ik denk dat ook AMC over enkele jaren natuurlijk weer een grote prins mee lot gewoon in de optocht. En dan moet ik even kijken, maar hier worden net voorbij getrokken een groep die de proefdieren in Horst uitbeeld. Dat zien de knapzek, hier hebben ze weer een beeld. En ze doen ook al heel lang mee. Al 20 jaar heb ik me laten vertellen, dus over 2 jaar hebben we wat te vieren. 2x11 voor deze schone groep. Waar onder andere Jaap de Groot in mij trekt. Piet Kluskes, de familie Hoebers en ik heb me laten zeggen, Ger Verheijen zien vooral maar. En nog veel meer zoals gezet. Die kunnen we gaan niet ontdekken achter deze schoon geschminkte gezichten. Nee, dan moet je heel goed kijken. Dat heeft betrekking een beetje op de Rosa, deze groep. Zij beelden uit een persiflage op de samenwerking tussen de Los en de Rosa. Op radiogebied en op tv-gebied. Keihel, de regionaalste, schreef ze erop. Kijk wat die een lol hebben. De jeugdprins van Horst. Jeugdprins Bas Geurtjens met zijn adjudanten Geert Wismans, Paul Keizers en ook hierbij en de gans Rot van Elf en de Voors en de ceremoniemeester. Gans compleet trekken ze ook dit jaar weg aan de optocht mee. Ja, wij komen natuurlijk niet ieder jaar in een optocht voor, dus we moeten dit toch zeker 2 keer in beeld nemen. Er zit nog wel een groot vraagteken achter. Rosa en Los samen. Zou je ze dat nog hier hebben of niet? Ze vroegen zich dat af volgens mij. Of er ooit nog wat van komt. Weer 2 jaar mee. En deze grote wagen met de wereldbol voorop is een wagen van het Beetje, of een Beetje moet ik zeggen. En dat is de familie Keizers, heb ik mee laten vertellen, van de Sint-Anneweg. Zij zoeken de Voors van Horst.
Of zij, Prins Jan doet dat volgens mij. Ja, er zijn er meer die hem zoeken. Hij is Prins- er ook zomaar tussenuit gegaan. Ja, Prins Jan is echt met een loop over de wereldbol aan het kijken van, waar is dit nou te vingen? Ik denk met zijn gedachten heel wel bij onze eigen Horster optocht, zou je het niet? Vandaag zeker niet meer, hè? Ja, vandaag was het in Livertoes geweest. En dit is de muziekvereniging Sint-Hubertus uit Hegelsum. Die zien geloof ik is het goeie muziekstuk aan het zoeken, want ik zie ze allemaal bladeren. Betekent dat het even stil is, hè? Het is gewoon weer, en ook veel mensen zijn natuurlijk naar boet gekomen in de optocht te kijken. Ja, hier boven Horst zien we wel wat donkere wolken, maar het blijft gelukkig nog heel tijd droog. En ik denk dat we dat ook wel zeker halen tot het eind van de optocht. En dat is maar goed ook, want dat zou je toch heel jammer zien als we hier in de regen zou je moeten gaan staan. En dan kunnen we daar, zoals we dat noemen, een grote groep, 21 personen. En dat zien de doordrukkers. En ze vroegen zich af of dit jubileum van een Dreumel in het jaar 2000 ook in het boek Oud-Horst in het nieuws te lezen zal zien. Allemaal uitgebeeld als clowns. En ze springen 3 dagen uit een band. De band hebben ze allemaal bezig en dat zullen ze dadelijk ook wel demonstreren hoe ze dat doen. Ook zie je al weken van tevoren neus in de echo. Probeer dus nieuwsgierig te maken wat ze dit jaar in een optocht zou gaan brengen. Ook wel mooi uitgebeeld. Uit een band springen. Dat zullen ze heel wat keren doen tijdens deze optocht. En ik wou hem straks al een keer noemen. Hier komt hij dan aan, Marius Valk. Ook hij doet al jaren bij, maar hij is dit keer echt niet te herkennen onder deze muts. Hij is goed gemutst. Wat is dat een leuk liedje? Dat heb ik nog nooit gehoord. Hebben ze misschien zelf gemaakt speciaal voor deze optocht? Ik denk het wel, ja. Ik ben een beetje aan het kijken waar in zijn spiekgetje het zit in die muts, maar ik kan het nog niet ontdekken. Is er nog nergens tegenaan gelopen? Die heeft er ook een beetje zorgen over. Vastenavond was dat jaar zo koud. Ze strooide vulden op de hoed met zout. Het sneeuwde. Kleinigheidjes in de optocht, die vangen we op met hele gezellige muziek. Er wordt lekker een glaasje gedronken. En dat is Gratje, als ik me niet vergeet. En dan hebben ook nog 2 mensen bij zich. Nee, dat is Gratje zelf natuurlijk niet. Dat is Ger Geurs en Ger Hoeimakers. En die vinden het bij Gratje maar een pretcafé. Gratje of de beurs, bang je doet hoe ik het wil noemen. Kun je hier herkennen wat in aan de voet heeft hangen? Nee, nou ben ik heel even Zo heel even gaan in hier. Nee. Het liep een hele lange zak als ik zo een beetje op straat kijk. En jawel, Jomanda, het kan niet missen. Ook zij is dit jaar hier in Horst aanwezig. Een groep uit de Hegelsum heeft er naar Horst gebracht. VC Den Diek noemen ze zich. Of dat is een buurtvereniging natuurlijk.
Ik denk dat ze door zijn geweest om te kijken wat het nou precies inhoudt als je naar je man naartoe gaat. Hoop doet leven. Dat zit op de zijkant van de wagen. En ze vroegen zich af, hebben ze ook citrolen? Misschien delen ze wat kaartjes uit. Hebben ze er heel veel meegenomen. Misschien dat je dan een kaartje krijgt wat bestroold is. En dat je altijd bij je moet gaan dragen. Ja, je weet maar nu dat van deze popstrolen afkomen. En dat brengt toch stiekem heel veel geld op, volgens mij, voor die Jomanda. Als je zo zit wat er aan de vuur leed. Onze prins trekt de bankmins. De heibloemkes, die nogal jaren mee. En die wonen, de mensen die erbij lopen, die wonen in de Sint-Jozefstraat. Familie Jacobs, familie Thijssen. Och, die doen al zoveel jaren mee. En ze hebben verschillende banken bezig. Ze hebben een bloedbank, ze hebben een bankstel en ze hebben het bankwezen. Want onze prins is echt een bankmens, vandoor. Dat klopt. Dat horen 3 banken, maar er huurt er nog 2 bij. Ze hebben nog een donorbank en nog een heel klein bankje. Moesten we net niet lezen wat erop stond. Een bankkierke. Een heel klein varkentje op dat bankje. En zij trekken verder, hoors door. We komen bij een volgend probleem in Horst en dat is de hondenpoep. Misschien mogen we het toch wel hardop noemen. Weer technisch vernuftig apparaatje van Jan Cox en Sandra Roelofs. Zij kunnen dit jaar de wisselbeker gaan winnen. Ze hebben een systeem voor hondenstroomrecycling. En ze maken van alle verse hondenstront, zoals ze noemen, goeie compost. En die gaan ze verkopen. Ja, dat weet ik niet wat ze er precies mee doen. Hoe dat werkt, weet ik ook niet. Maar hier gaat het gebeuren net. Ja. Een hond, die zorgt voor... hoe moeten we doen? Kijk, daar gaat hij in. Ja. Elk jaar zijn ze weer op technisch gebied de sterkste. Dat moet ik echt zeggen. Heel mooi uitgedacht van deze 2 mensen. Het En komt in misschien die wel. trommel. En dat komt achter, wat Dat komt er komt achteruit? Een groen bledje of zo? Ik weet het niet, ik vind het Oh nee, schitterend. compost. Compost, Echte tuurlijk. compost, ja. Hij is ook beloofd. Ja, misschien wel de oplossing voor het probleem in Horst. Wie weet. En ze komen dus in aanmerking voor de wisselbeker. En de wisselbeker die kun je winnen als je 3 keer achter elkaar hebt gewonnen. Of als je 4 keer in totaal wint. De volgende groep doet ook al jaren mee, Elsbeemde. En ook zij komen in aanmerking voor de wisselbeker als het dit jaar heel goed kon doen. Och, was ik maar bij Moeder Toes gebleven. Zij spelen een beetje in op pottenkijkers die, ik denk, altijd naar de chickebeurt gaan kijken. Maar nu bij Heur en Elsbeemde en dat vinden ze denk ik ook zeer de moeite waard. En ze beelden, als ik me niet vergis, ook een beetje kannibalen uit. Ja, pottenkijkers. Pottenkiekers. En er zit goed vlees in de pot. En dan nee, het weer hem erin zit natuurlijk. Ja, als je zo'n groep wil in het rennen, dan zou ik het ook niet meer op mijn gemak voelen. Ik vind als Iris de Kellet wat heet vaak. Jan Schatterje stiert erop. Zou het dan toch iets met de voorst te maken hebben? Wat is het? Ja, ook was ik maar bij Moeder Toes gebleven. Ik denk het wel. Ik denk dat ik dat net fout heb. Ik denk het wel, dat heeft de betrekking op onze vorst.
De net al langs Pieter die weg is. Dat hij weg is. Die was een keer teruggekomen. En gaat wet worden is het. Misschien wel ergens in de ketelpot, ja. Ja, dat heeft hij zijn vriendinnetje heeft hij toch gevonden, hè? Oh nee, we hebben een stuk in de lei. Dat Zeker. is weer wat anders. Het wel een vriendin mee, het wel in de lei zitten. Een stuk in de lei. En dus duo, dat werd geen man. En wie dat is, Maar wie weet het volgens mij wel. die werd het Volgens mij mij. weet ik het. Volgens mij is dat Barry en Huub Cox, Verkjord Prins en adjudant, die nou nog met een stuk in de lei komen. Ik hoop dat je het goed hebt, want ze zien absoluut niet herkennen met die maskers voor. Dus dan moeten dat van tevoren hebben geweten al, Thea. Ja, geheime bronnen, geheime bronnen. Nou, ik ben er niet zeker van hier, maar ik heb zo'n idee omdat door achter buurtvereniging Den Östrik gaat komen. Dus ik denk dat het toch in de buurt woont. En zij vinden ook de Östrik dat Primus op het verkeerde spoor zit. En ook de buurtvereniging Östrik al jaren actief. Die kunnen dit jaar de wisselbeker gaan winnen van de grote wagens. Ze hebben weer een hele mooie grote wagen gebouwd met erop een wegwiezer in de vorm van een palm. De ene wies naar Horst en de andere wies naar Rio. Primus die lukt zich met de carnaval ergens in verre landen verwennen. Een thema wat geregeld terugkomt in deze optocht. Voor Primus. Hij is heel tevreden. Net in de pot niet, maar hij zit er lekker relaxed bij met Nieske. Ook heel mooi afgewerkt, heel veel werk op geweest. Kun je zo zien. Maar dat zien we van de Östrik wel gewend. En dan zien we al bijna aan het einde. Volgens mij hebben we de wagens en de groepen al gehad. En zitten nou verro de koninklijke Harmonie uit Horst. Ieder jaar zorgen ze ervoor dat iedereen hetzelfde gekleed gaat in een optocht. En dat maakt het ook altijd heel fleurig. De ene keer dan zien ze er heel anders uit, heel chic. Dit keer hebben ze allemaal een gele kiels aan. En natuurlijk extra blij omdat een bestuurslid van de Harmonie dit jaar Prins mocht zien over de Dreumels. Langzaam trekt de koninklijke Harmonie verder, terwijl ze ook spelen huur door de komt de Harmonie. En wat zijn wij klooster? Het Boerenbruiloftsgezelschap. Met als boerenbruid mogen we zeggen Lisette van Heelde en bruidegom dit jaar is Bart Verstegen. Dinsdag zullen ze in het onecht verbonden weren. Kijk, daar zitten ze te glunderen. Ze zien al getrouwd, maar ze doen het gewoon nog een keer. Dat is wel Dinsdag heel in apart dat ze Meertal. dat echt een keer over kunnen doen, hè? Dat is apart. De ganse familie erachteraan willen ze natuurlijk niet uit het oer verliezen. Ik heb gehoord dat maandagavond een grote vrijgezellenavond voor Bart is georganiseerd. Lijkt me ontzettend gezellig. En op die karren zit natuurlijk de rest van het gezelschap van schutterij Wilhelmina. En ieder jaar trekt de schutterij eigenlijk ook mee in een optocht, maar die zullen toch zeker uitgedund zien, dat gezelschap van schutterij Wilhelmina. Nou nee, het is niet zo dat de mensen die bij de Boerenbruiloftsgezelschap huren lid zien van de schutterij. Lang niet allemaal in ieder geval.
Ze zorgen er gewoon voor dat er dit jaar een schitterende boerenbrulf gaat plaatsvinden in de Meertal op de dinsdag. Maar toch, als ik naar dat muziekgezelschap van de schutterij vind ik het toch aardig goed gedaan, Thea. Volgens mij worden dat er andere jaren toch echt meer. Ik tel er nog 9. Ik ben er een beetje onzeker van, maar toch, het maakt niet goed. Ze doen echt hun best. En dat was de dansgarde van de carnavalsvereniging Den Dreumel. En voorzitter Jan Nabbe, die mocht met de appelsine gooien. En bij hem zit Vors Secundum Frans Koenders, die dit jaar vertreffelijk Jan Schattier heeft vervangen. En die worden straks wel vuren en optocht in het zoeken. Ja, inderdaad. En daar komt er ook onze prinsenwagena. Met erop prins Jan VI. Jan Lemmer, de duizendpoet van Horst, zoals je straks in de optocht hebt kunnen zien. Met zijn adjudanten Hai van Heelde en Ger van de Klashorst. En niet op de wagen zit prinses Gert, maar die mogen we ook zeker niet vergeten te nemen. Want ook zij is bij de carnaval natuurlijk betrokken. Ook onze prins heeft weer een mooie wagen en met op voor op een naar en achter op een naar. Jullie hebben het nog niet kunnen zien, maar de achterste naar die heeft toch nog net in de fax binnengekeken van onze Vors Primus. En volgens de achterste naar zit hij op dit moment in Australië. Ergens tussen de kangoeroes, door zit hij, maar hier had hij eigenlijk moeten zien. Dit mist hij allemaal. Deze optocht van 3x11 en ze zien goed aan het gooien. We zitten veilig dit jaar. Dat klopt, ja. Kijk, we kregen zelfs appelsine toegegooid. De grote optocht van Horst. En Meerge mensen, het is nog lang niet afgelopen. Meerge vindt de kinderoptocht plaats. Overmorgen de boerenbrulf. Kijk eens, we hebben nog 2 dagen te gaan. En dan moeten we rustig op de bank zitten. Nou niet zitten, prins. Niet op de bank blijven zitten. Meedoen en carnaval vieren. Ik hoop dat je hebt genoten van deze optocht. 3x11, de jubileumoptocht. Deze trekt verder door de straten van Horst. En het wordt weer een mooie optocht. Weinig gaten, mogen we zeggen. Mooi aaneengesloten, mooi verzorgd. Wij wensen u allemaal nog hele fijne carnavalsdagen toe. Kijk toch in de fax nog aan op het laatste ogenblik. Leuk bedacht, heel leuk. Hele carnavalsdagen. Nog fijn even kijken naar de televisie. En wat ons betreft heel graag tot het volgende jaar. Daar is hij weer wel bij, ja. Oké.